De provincie Friesland heeft een financieel goed jaar achter de rug. Er is in 2014 meer dan 10 miljoen euro oerbleun op de begrutting. Dat komt met name door maaivallers op grote projecten. De Heerkom Ljouwert, de N381 en de Dragste Waai vallen aan 22 miljoen goed keerbruut als tocht. De Tweede Kamer heeft juist een motie van PvdA en D66 genomen voor het behoud van banen bij het gerechtshof in Ljouwert. Bij het hof gaan mogelijk 54 banen verlengd door de verhuizing van de Rier voor Rechtspraak naar Zwolle. Een motie van het CDA om Ljouwert als volwaardige justitiestaat te behouden, helpt het net. Koopmans Molfabriek in Ljouwert heeft vorig jaar een winst van 1,2 miljoen euro hellen. En dat is een toename van zowat een heel miljoen hebben ze het hier ervoor. Dat ziet in het jaarverslag dat Joet verschijnd is. De groei is nevens het bedrijf opmerkelijk omdat de merk dat Koopmans in opereert zwier onder druk zit. Dat komt onder andere door oercapaciteit en lietse marges. Joen en vannacht helder, het volle touw naar een gratis in en op een blote plakken is het vroorstende groen. Mondendag bloot het droeg, er is zinnen en het wordt 13 graden. Er zit een matige, nat eerste wind.